In de fuik, heren. Wat zeg je? Ik zei in de fuik, in de voeken. In de voeken. Ja, om een Even vis lekker bezig. Goedemiddag. Goedemiddag. Wat vind jij dan? Even nog het hut rennen. Ja, hoe ging het? Ja, best. Best, nou ja, zoals het goed gegaan is. Oh, je met mij een ploegje? Ja, met mijn ploegje. Ah. Dus, Ah, ja. Peloton komt nog even aanlopen. we hebben lekker wat oefeningen van alles wat. Dus, Ja, want dat was het zweet op de hallen. ja, dat is weer even oud zijn. Maar goed, het hebben goed leidingen gewoon doen. Dus, Oh, dat is de leiding hier. Ja, één voor één, hè? Één voor één. En soms deze jongen, soms ik. Soms hij. We doen het in een groepsverband. En je bent vreun van elkaar? Ja, ja, klopt. Dus ja, we moeten wat nu hè, in de lockdown. Dus dan maar op deze manier. Want je bent alle drie wat sportief? Ja, Ja, eigenlijk altijd wel, ja. Altijd wel met sport bezig. Ja. Ja. dus maar binnen ik nog aardig wat mensen kunnen in het koude wetter rondzwemmen. Dus, Ah, shit. En dat doe je hem net? nou ja, dat geven we nou dan. Je Dus, begint te zwemmen. ja. Oh, ze weten Ja. mooi? Ja, het is hoe een overkant, maar je mag best hebben mij. Hè. Ja, Dat, ik wil alleen maar de klimblauw aan of... nee, ja, in onderbroek. Dus, nou ja, dan tref ik het al. Nou, Nou, goed. Of treffen wij het. Nou. Geef wij mooi. En dan Nou, komen de best. andere heren binnen rek. ja. En waarom doe je dit nou eigenlijk? Ja, ja, voor het herstel. Voor het, wie wees wat nice. Toch probeer het maar eens even een keer. Dus eerst maar de koude douche op beginnen. En ja, bij veel meerdere mensen die het wat doggen, dus ja, waarom net? Hoe viel het? Koud. Is die de eerste keer? Ja. Ook de laatste dingen. heel koud. Ja, het is fris. Maar na een tijdje went het wel wat. Nou, Voor hoe mij ging mooi het? geweest. Jezus. Dat zijn de echte bikkels. Doe je jezelf aan. En hoe vier was nou naar huis? 10 minuten, denk ik. Nou is die inbeurt, hè? Nog wat erbij? Oh, lekker. Ga lekker. Is het nog net heel koud, dat je hier zou rennen? Ja, maar op zich als je de ademhaling onder controle hebt, dan valt het allemaal op zich wel te doen. Het is de ademhaling, als je dat goed hebt. Precies. Dat is prima. Het went wel. Lekker wel. Zo, zijn we er weer. Ook is wel even wel gemotiveerd om wat langer te luisteren. Ja, dat hoop wel even dat de camera erop stiert. Ja. Toch een moment of fame natuurlijk. Dus, Ja, moest even, hè? ik heb daar geen last van. Oh, zo een warme thee.